Nummer 14, La Bamba wordt het natuurlijk goed mogelijk met wat lup moesten laten lopen. We gaan naar het laatste liedje van deze uitzending, liedje nummer 15, het laatste liedje van de eerste halffinale van het LVK. Je kent niet maar stemmen, dat heeft geen zin meer. Je hebt al kunnen genieten van 14 prachtige liedjes tot nu toe en dan moet nummer 15 nog komen. Liedje nummer 15 komt weer en is van Stefan Walter. Hallo Stefan. En goedenavond, ja. Hey, volgend jaar zien we er weer. Is dat al vooruitlopend op LVK 2022? Nee, toch? Nee, ja goed, het is maar net weer de bekijkt natuurlijk. Ik heb het idee, of bij allemaal het idee, dat de vastlopend dit jaar heel anders gaat weren. En ook al zit je door ons hecht, we willen graag volgend jaar, ja, dan gaan we weer volle gaas, wie dat we altijd gedaan hebben. Althans, dat is mijn hoop natuurlijk. En toch hier eigenlijk ook de hoop voor het volgende jaar. Dus dat is wel een corona-gerelateerd liedje. Ik heb begrepen dat ze in eerste instantie gezegd van ja, we gaan niks over corona maken, maar in tweede instantie toch voor een liedje met dit thema hebben gekozen. Ja, ja, dat heb je gehoord, dat heb ik eerst gezegd, hoe ik niet. Maar ja, corona heeft zich ontwikkeld. En op een gegeven moment, ja, dan kom je er toch achter dat vastlopen niet gaat weren, wie dat we allemaal gaan hebben. En dan gooi je mij met de emotie van no. En dat is de hoop dat het heel gauw terugkomt. Ja, daarom hebben we dit nummer gemaakt. We kijken vooruit naar de tijd dat we weer op een normale manier vastelovend vieren. Dat is eigenlijk wat we allemaal doen in dit klotige coronajaar. Dat is eigenlijk wat er gebeurt, toch? Ja, precies. Ik bedoel, we blijven muziek maken. Ik bedoel, muziek is allemaal ons hobby. Ik vind het ook dat dit jaar de LVK de doelgang vindt. Zo kunnen we toch ja, ons hobby blijven beoefenen. Maar ja, als eerdere andere artiesten doen nog niks leveren als gewoon op de bühne stond tussen de mensen. Kijken naar de wagens, naar de wagenbouwers, prinsen. Ja, gewoon over de uit te leggen. En dat blijft bestaan, alleen dit jaar op een heel klein beetje wellicht. Ja. En ja, moet je ook 2 keer zo hard terug. Oké, we komen volgend jaar 2 keer zo hard terug. We komen ook volgende week 2 keer zo hard terug. Want dan hebben we nog 15 liedjes op de tweede halve finale run van het LVK. Maar eerst even deze eerste halve finale run afmaken met liedje nummer 15. Volgend jaar zien we er weer. Uitkomend verweerd. Hier is Stefan Walter. En tot volgende week.